De tweede brief aan de Corinthiërs. Hoofdstuk 5. Want wie weten, als us iets goeds dat oors net als een tinte is, aanbrutsen wordt, dan had God een gebouw voor us, een huis in de hemel. Een dat net met mensenhanden maken is, maar dat eeuwig blijft. Zolang we in dit lichaam binnen, zuchten we dan ek, om we langst hebben om met us wend uit de hemel oorkleid te worden. Want alleen nog als we daarmee oorkleid binnen, zullen we net neken staan. Ja, wie die nog in het tente binnen, zucht je mij een zwier moed, om we us net uitklaaien laten willen, maar aanklaaien dat het sterlijke verzwolgen worden mij troch het leven. God is het die us daarta remaken had, met er us zijn geest als vast God joen had. We hebben dus altijd een goede moed, al weten we dat we, zolang we in het lichaam wenjen, in de vreemde binnen, 4 van de Heer. We leven troch leeuwen, net troch zijn. Maar we hebben goede moed en willen liever uit het lichaam vervaren en us bij de Heer naar wenjen zetten. Daarom dochen we alle waar, het zij dat we in dit lichaam wenjen, het zij dat we eruit vervaren, om hem naar het zin te wijzen. Want we moeten alle jaren voor de rechterstoel van Christus verschijnen, dat elk het leenbare mij voor wat er in dit leven dien had, het zij goed, het zij kwaad. Om te weten dat de Heer te vrezen is, bezieken we dus de mensen te oortjoegen. Voor God binnen we een open boek en ik hoop je van ek voor je besef. Wie prijzen u zelfs net weer bij je aan, maar jouwen je stof om van u te spreken, dat je me antwoord jaan kennen aan mensen die op het uiterlijk en net op het innerlijk grut gaan. Ha wie boeten u zelfs west, dan wie het voor God. Binnen wie goed bij u verstaan, dan is dat voor je. Want de leefde van Christus druwt us, zond wie inzien hebben dat een voor alle jaren staan is. Maar dan binnen ze ook alle jaren staan. En voor alle jaren is er staan, dat dit Libje net meer voor haarzelfs Libje zoenen, maar voor hem die voor haar staan en opwekken is. Zo kennen we van nou aan geen een meer op menselijke wijze. Al hebben we Christus erkend, dan nou dochs net meer. Zo is dus wat in meenschap met Christus leeft een nieuw schepsel. Het oude is voorbijgaan. Sjoch, wat nieuws is er komen. En dat komt alle jaren van God, die us met hemzelf vermoordzonen had troch Christus en us bij dat werk van de vermoordzoning als feinten woon had. Ja, God wie dwaande in Christus de wraad met hemzelf te vermoordzonen. Met er de mensen haar misslagen net aanrekenen en us het boodschap van de vermoordzoning te betrouwd had. Wie gaan dus als gezanten voor Christus te werk, om God troch us vermoordt. Wie smeekt je in Christus naam, let jemme mij God vermoordzonen. Hij had van geen zonde weten, maar God had van hem voor us de zonde in eigen persoon maken, dat wie Gods gerechtigheid in eigen persoon worden zonen troch hem. Hoofdstuk 6. Als Gods meewerkers dochen wie een beroep op hem. Jemme hebben zijn genade kregen, zorg je dat het net vergeefs west had. Want de schrift zegt, op de godelijke tijd heb ik die verjet, en de dijs van het behoud heb ik die holpen. Sjoch, die godelijke tijd, dat is nou. Die dij van het behoud, dat is juwet. Daarom zorgen we ervoor dat we uit nog net één stroffelje letten. We willen net dat uw ambt op een kweername komt. Krijgt hoors om. Wie beziek je u zelfs in alles onnimmelijk te maken als dienstfeiten van God. Troch het verduldig verneren van zwierigheden, neid en benauwdheid. Slagen, tichthuis en oproer, zwier werk, geen sleep en geen eten. Wie prijzen u zelfs aan met zuiverens, kennissen en geduld, met minlijkens, een geest van hilligens en oprechte leefde, met het spreken van de waarheid
de kracht van God zelfs. Bij de wapens van de gerechtigheid strijden wie en verwarren wie us. In ere en onere, in lekjen en loofjen. Wie gerne voor bedragers en dochs binnen wie oprocht. Voor onbekenden en dochs ken iedereen us. Voor meesken die sterren en dochs libje wie nog terug. Wie gerne voor meesken die kastijd worden en dochs worden wie net deermakken. Die treurje en dochs binnen wie altijd blied. Voor biddlers en dochs meidje wie gans meesken rijk. Voor lui die het niet hebben en dochs bezitten wie alles. Wie ze krekt werden op stiert, Corinthiërs, us hart stiert wie het iepen voor jemme. Bij us hebben jemme alle romte, maar zelfs binnen jemme neerhertig. Maar dan ek liek om liek. Ik spreek jemme als mijn ben, zet ek jemme hart wie het iepen. Look net een zielen mij die net leeuwen, want wat had de gerechtigheid uit te staan mij de wetten lezens? Of wat had het lucht te krijgen met de tjusternis? Kennen Christus en Belial het liek vinden? Wat had een leeuwige meen met een die net leeuwt? Hoe kennen de tempel van God en de aargoden elkaar verneren? Wie binnen doch de tempel van de levende God? Liek als God zelf zijn had. Ik zal in haar vermidden wenjen en verkeren. Ik wil haar God wezen en jij zullen mijn volk wezen. Daarom zal lezen we verder, geen uit haar vermidden wij, en houd jemme vier van harren, zei de Heer, en kom net aan wat onrein is, dan zal ik jemme aannemen. Ik zal voor jemme een heid wezen, en jemme zullen voor mij zwannen en dochters wezen, zei de Heere, de Almachtige. Hartstikke zoon. Omdat we nou zulke beloften hebben, beste vrienden, liet u zelfs dan zuiveren van alles dat het lichaam of de geest besmetten kan. En liet u vol ontzag voor God het werk van uw heiliging dien meidje. Jou is de romte in jemme herten. Wie hebben geen een onrecht dien, geen een om hals bracht, geen een exploiteren. Ik zeg soms net om jemme te veroordelen, al eerder heb ik zijn dat ik jemme in mijn hart sletten heb om een te wijzen bij libben en bij sterren. Tegen vrijmoedig ga ik met jemme om. Tegen spreek ik van jemme. Ik ben vol troost en ren oor van blijdschap bij al uw benering. Doet wie om eens in Macedonië kwamen, waren wie van onrust fieteren en we wienen van alle kanten beneden. Roosjes om u heen, noden in uw hart. Maar God die de verslijnen treestet, had us ek treeste troch Titus zien komen. En net alleen het troch zien komen, maar ek troch de treest die er te jemmes ondervoen hie. Hij vertelde us hoe het jemme naar mij langer je, hoe het jemme treur je, en hoe het jemme voor mij ijver je. Dat ik waard nog blieder. Als ik jemme al vertriet te dien heb troch mijn brief, dan heb ik daar geen spijt van. Hier ik daar al spijt van haan, want ik zag dat die brief jemme, al wie het maar voor een skofje vertriet dien had, nou ben ik dochs blied. Net om jemme vertriet haan hebben, maar om het vertriet jemme ta bekering bracht had. Jemme vertriet wie zat God had hebben wil, en zo hebben jem in geen denkskeer van us haan. Want het vertriet zat God het hebben wil, brengt bekering ta behoud, dat men nooit spijt van had, maar het vertriet van de wraad brengt te deur. Sjogres wat dat vertriet zat God dat hebben wil bij jemme uitwerken had. Wat hebben jemme de zaak ernstig genomen? Ja, jemme zelfs onschuldige. Wat wienen jemme lulk en voel onzag. Wat hienen jemme een langst naar mij en een ijver om te straffen. Oer alle boegen hebben jemme blikken joen dat jemme zuiver stenen in deze zaak. Daarom, ik heb jemme wel schreeuwen, maar dat wie net om hem dit onrecht dien hier of hem dit onrecht ondergeen hier. Nee, maar ik wou dat het jemme zelfs voor Gods eigen duidelijk worden zou hoe ijverig jemme voor us binnen. Daartroch
hebben wie ek treest krijgen. Daar kwam nog oorheen de helte grutter blijdschap om de blijdschap van Titus. Alle jaren hebben jemme hem opvleuren. Ik hier bij hem wel wat sprutsen van jemme, maar ik ben er net beskammen mij wij komen. Zodat alles wat wie jemme zijn hebben weer, zo is ek us opspreken oer jemme bij Titus weer maken. En hier is jemme namaste meer taggedien als er betinkt hoe jemme alle jaren naar hem harken hebben, hoe jemme hem met diep ontzag ontvangen hebben. En ik ben blij dat ik volslijn op jem aanken. Hartstuk 8. Wie willen jemme vernijen, broren, hokker genade God aan de gemeenten van Macedonië joen had. Tegen hefke troch benering zitten ze diep in de jermoed, maar wie een dags oer miete blied en haar diepe jermoed had hem utere in haar rieke mildens. Want nij vermogen, daar steen ik voorin, ja boppe vermogen hebben ze joen, en uit haar zelfs. Ja stenen er bij u tegen op aan, dat haar tastien worden zo om mij te dwaan aan het dienst van de heiligen. En het ging beter als wie hoop je dwasten. Ze joegen haar zelfs eerst aan de Heer en doe aan us, troch de wil van God. En zo hebben wie der bij Titus op aansteen om dit leefde werk, dat er al jeder mij begon wie, ek te jemmes dien te meidjen. Liek als jemme nou in alles riek binnen, in leeuwen, in spreken, in kennissen, in ijver naar alle kanten en in jemme leefde voor us, zorg je daar zo voor dat jemme ek in dit leefde werk riek binnen. Ik bedoel dat net als een bevel, maar ik wil aan de ijver van oren ek de echtens van jemme leefde hefje. Want jemme weten hoe genade us Heer Jezus Christus jemme beweest had, dat er om jemme arm worden is, wilst er rijk weer, om jemme troch zijn jermoed rijk te maken. Ik jou in dit stuk mijn persoonlijke mening, die jemme te pas komen kan. Jemme binnen verliezen hier net alleen begonnen met het houden van een collecte, maar hebben zoend nog altijd goede voornemens. Meid je dan nou echt dien werk dat de opbrengst strikt met jemme vrijwilligens, neffens wat jemme barre mij. Want als de vrijwilligens er is ze welkom neffens wat je barre mij. Er wordt net vragen wat je net barre mij. Het is net de bedoeling dat jemme een zware zielen loeken om het oren licht te maken, maar om het in het licht te krijgen. Op dit stuit komt jemme oervloed haar krapte te goede. Een oorkeer kan dan haar oervloed jemme krapte weer ten goede komen. Zo komt het in het licht, niet beschreven staat, dit volle geer zocht hier net oer, en dit een beetje geer zocht hier net te min. Ik dank je God dat er Titus dezelfde ijver voor jem injoen had. Hij had us fysiek aangenomen en zijn ijver wie zo groot dat er uit hem zelfs aanreisge is naar jemme ta. Mij hem sturen wie de broer, jem weten wel, die om zijn werk voor het blijdboodschap bij alle gemeenten prijzen wordt. Boven dat is er troch de gemeenten aanwezig als us reisgenoot bij dit leefde werk, dat wie op is nomen hebben om God te eren en om us vrijwilligen schen te litten. Wie hoop je zo voort te komen, dat immen us vertocht maakt, nooit us zo'n grote opbrengst troch de handen gaat. Want wie binnen erop betocht wat voorjouwt, net alleen voor de Heer, maar ook voor de meesken. Wie sturen mij harren nog een orenbroer van us, waas iver us in allerhande omstandigheden en weet hoe vaak blikken dien had en die nou nog helte iveriger is, om ter zo vast op jemme betrouwd. Wat Titus aangeet, hij is mijn maat, die in het werk voor jemme mijn meewerker is. Wat die orenbroren aanbelangt, die worden troch de gemeente stuurt. Ze binnen een aanglas van Christus. Lever je haar dus voor het eeg van de gemeenten duidelijk het bewijs van jemme leefde en dat wie mij recht van jem spreken kennen. Hartstuk 9. Het is oerstallig, denkt mij, jemme oer de help aan jemme mij christenen te schreeuwen. Ik ken jemme vrijwilligens. Ik spreek bij de Macedoniërs van op. Achaia stiert als zoend verliezen hier klaar.
en jimme iever had de meeste oren aanfieteren. Maar ik stuur deze broren dat de lof die ik jimme bracht heb in deze zaak net blikken zal zonder grond te wezen, en dat jimme indeed, lik als ik zijn heb, rij binnen. Ik zou net graag willen dat, als er Macedoniërs mij mee komen en je zo'n jimme net rij vinden, wie, om net te zeggen jimme, beskammen worden zonen, wilst wie zo wis meenden te wezen. Daarom achte ik het nedig en verzoek je de broren om vooruit te reizen naar jimme ta en in het de milde jefte die jimme al jeder ta zijn hebben rij te lezen, dat die indeed als een milde jefte klaar leidt en net als een die het aardwongen is. Denk daarom, wat mij de zunnige hand schuddet, zal ik krap rispje. Wat mij de romme hand schuddet, zal ik oervloedig rispje. Let in elk jaan liek als er hem vernomen had, zonder pine of twang, want God houdt van mensen die mij een blied hart jouwen. En God is besteed en jou jimme alle goede jeften in oervloed, dat jimme altijd in alles genoeg hebben en ek nog vrij wat oerhouden ta alle goed werk. Zo stiert er ek beschreven. Hij had uitdeeld, hij had joen ohne ermen, zijn goeder jouskens bloed voor eeuwig. Hij die ziet jout ohne sidder en bree om te eten, zul ek jimme ziet jaan en het vermannigvoudigje en de opbrengst van jimme goeder jouskens aanwinnen litten. Dan worden jimme oer alle bogen zo rijk dat jimme maar royaal uitdelen kennen en ze wordt terug uw werk dank bracht aan God. Want troch de help dat wie God mij tjenje, wordt net alleen het verlet van de mij christenen verholpen, maar daartroch breekt er ek bij gans mensen een stroom van dank aan God los. Want als je duidelijk zegt dat je me helpen, prijs je ze God met je me samen met je beleiden doggen wat het blied boodschap van Christus zegt, en je me riens gemeenschap hebben met haar en met alle oren. Boven dat bidden ze God voor je om het haar hart naar je me uitgiet vanwege de oervloedige genade die God je me joen had. Dank aan God voor zijn jefte. Daar ben ik geen woorden voor.